Allee, speel maar. Oké. Oké? Ik begin. Ja, 1 punt. Ik mag verder doen, hè. Tot als ik verkeerd ben. Weer juist. Ja, niet Ik van mag mij. ik altijd verder doen. Als ik altijd juist ben, mag ik altijd verder Maar doen. ik Hè. moet ook toch nog eens zijn. Als ik niet ben, vind ik dat ook niet leuk, hè? Nog 1 keer, oma, hè. Ja, nog één keer, ja. Ja, het is ook juist. Ja, dat is ook, ja. Ja. Maar ik heb nog veel. Je mag er nu nog verder doen. Mag jij? Ik ga nu nog 3 en dan is het aan jou. Oké. Oké? Jee! Ja, weer is zeg, jongen Famke. Weer juist. Ja, nu is het aan jou. Oké, nu mag ik wel 5 keer, hè. Nu mag jij 5 keer. 1, Zo rustig, want mijn hoeden doen nog pijn. 2, 3, 4, Pepe niet gezegd en dan krijg je dat onder. 5. Kijk naar hoeveel. 105. Maar ja, ik had gezegd 5 keer, nee. 1, 2, 3, 4, 5. Je moet 1 stuk en dan 2 stukken en dan 3 stukken en dan 4 stukken. Oké. En dan 5 stukken. Ja. En nu, wie is het nu? Jij mag nu 2 keer. Nee, dat is veel. Hoeveel dan? 1 keer? 1 keer of 2 Nee, keer? 5 keer. Maar dat is te veel, hè. Nee, dat is 5 keer. 1, Is het juist? 1. Ja, dat is juist. 1, Dat is al 2. 3. Voorzichtig hè, nu, want nu is het Dat te is- makkelijk. Hè? 1, 2, 3, 4. Dat klopt toch niet? nee, Oh. dat klopt niet.